Op dit stuit staan er 2 hotels in Ljouwerterkeep. Het Eurohotel en Post Plaza. De eigenaar zeggen dat de verkeer neer te krijgen had met de minnetieren. Doch is het er de laatste 4 jaar net beter op worden voor de hotels. Ik denk dat het behoorlijk onder druk staat op dit moment. Je ziet ook wel berichten in de krant op dit moment. Waar het blijkt dat de mensen dan wel op basis van leeftijd willen stoppen. Maar er staan ook wel wat berichtjes tussendoor. Ja, dat het allemaal wat afneemt. In 2008 waren er nog een hotels in Ljouwert. 4 jaar later binnen dat er al 13. En er komt nog meer bij. Want in 2015 met het nieuwe Van der Valk Hotel onder Roenwij van der Stad kleerwijzen. Het aantal hotelbedden in Ljouwert is nog meer ten naam. Wienen dat er in 2008 615. Op dit stuit binnen dat er 1040. En door een periode nog de 240 bedden van het nieuwe Van der Valk Hotel. Opvallend, omdat het aantal bezoekers ongeveer gelijk bloot. En daar hangt nog iets anders aan vast. Vroeger had iedereen een beetje een vaste prijs. Maar op dit moment, iedereen biedt de prijzen aan die dus duidelijk naar beneden gaan. Het Westcourt Hotel bij het WTC is een van de laatste nijkommers. Doel wie dat hier een soort bezoekers van het WTC-complex zone. Maar dat voelen ontnota bot al. We moeten het echt op eigen kracht doen. Het aantal beurzen is achteruit gelopen. En nogmaals, wij moeten het zoeken ook in het toerisme. Maar daar zien we toch echt wel een groei in. En dat heeft natuurlijk te maken met de arrangementen die wij kunnen voeren. Omdat we hotels op de eilanden hebben. We hebben inmiddels 15 locaties. En laten we zeggen, Leeuwarden is wel een zorgenkindje van ons. Zowel Westers als Van der Leij blowen vanzelfs ondernemers. En hebben alle je plan. Want er moeten meer bezoekers naar Ljouwert komen. En ze willen de hotelbedden ook weer vol krijgen. In deze zullen we moeten zien om schouders onder vernieuwende dingen te zetten. Waarbij het aantrekkelijker wordt dus om naar de stad Leeuwarden te gaan.